en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van klappen, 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 klappen op de beat. En in de loop vastelavond is het bom. Gooi die handen met een boek en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we springen, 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 springen in het rond. Dat is gezond, vastelavond is gewoon. Met die schoenste bergje klaar. Spuit het glitters in den haar. Plak die snoeske vol met schmink. Want vastelavond is een stink. Ga nu marcheren door de zaal. Zingen dus met strikt dat taal. Loop met in de rij jaloers. Ja, we willen langzaam goed en zien de baas. Is iedereen al klaar voor? Oké, dan tellen we nu af. Oh, en 10, 11. Gooi die handen met een boek en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van klappen, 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 klappen op de beat. En in de loop vastelavond is de bom. Gooi die handen met een boek en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van springen, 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 springen in het rond. Dat is gezond, vastelavond is de bom. Is met alleen, dus doe maar met. Het wordt om mij, dus doe maar met. Makelen wij, dus doe maar met. Nog niet plezier, dus doe maar met. Is iedereen er klaar voor? Oké, dan tellen we weer op. Oh, en 10, 11. Gooi die handen met een boek en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van klappen, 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 klappen op de beat. En in de loop vastelavond is de bom. Gooi die handen met een boek en zwaai van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van springen, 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 springen in het rond. Dat is gezond, vastelavond is de bom. Oh, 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 vastelavond is de bom. Op het friethof, het zonnetje schijnt rood. Dat vastelavondsvieren zit al jaren in mijn bloed. Confetti, swing en maskers, op nu jullie gewoon met. In zeilen goed de kleuren, pracht, wat vind ik dat toch vet. Muziek en klank die huur ik al de hermelieke man. Dan kunt de eerste rij, ja, doet die speelt al niet met gaan. Dit jaar is maar geretje en niet gebrand weer maar. Ik kan ons niet kiezen, we turen dus de baan. Maar wat maakt het nu goed, schat, zal allemaal tegen mij. Het geeft met vastelavond een deel op in gezicht. Ik ruik de kies en wil zo, als je het slot nog klaar. Confetti dus de overal, die tijd op in het jaar. Goedemorgen allemaal, leefkinder. Welkom bij deze speciale uitzending. Want voorzien van nu. We zijn eigenlijk, soms zeggen hij, bij het Stadhuis. Is de werkplaats of de werkomgeving van de burgemeester. Maar vandaag is het gaat heel speciaals.
Want het is bijna vastelavond, maar we moeten wel nog even met z'n allen de sleutel gaan pakken. En dat gaan we zo meteen doen. Als we gaan loeren, dan is het een speciaal moment. De sleutel geeft aan dat het volk van Maastricht en de jeugd van Maastricht hier dus met z'n allen de carnaval gaat inholen, inscheten. En dat is heel belangrijk. Maar voordat we dat gaan doen, moeten we eerst de macht gaan holen. En dat gaan we zo meteen doen. Gaat je met ons metkijken? Dan gaan we zo naar binnen. Gaat je met? Goed, we zien hoe binnen. We moeten een beetje rustig zien. Want achter mij gaat het gebeuren. Op het podium. En Roland, vanuit de Tempeliers, gaat ons metnemen. Je ziet zo meteen in beeld het jeugdlustig paar, de stadsprins, maar ook de kinderburgemeester, de lokale burgemeester, maar ook de burgemeester zelf. En die gaan de macht nemen. Ik zou zeggen, ontzettend veel plezier, veel kijkplezier. En natuurlijk, op naar de vastelavond. Laten we kijken of we hem kunnen pakken. Ik zou zeggen, veel plezier. Goedemorgen, vastelavond vierende jeugd van Maastricht. Hij in het stadhuis, maar ook zeker alle kindertjes thuis of op school. Hopelijk op school, dan zitten ze niet krank thuis. Toevallig mijn zoon ligt vanmorgen krank thuis, maar dat maakt niks uit. Hoi Vic, beterschap. Kinder, vastelavond. Hier, weet ik zeker, zit al geprepareerd, hij naartoe gekomen. Gruppel, les op school gehad. Samen erover gehad, misschien al geknutseld, maar misschien zien er ook nog kindertjes thuis die, ik zeg iets thuis, maar ik moet zeggen op school. Op school heb je misschien les gehad van de Tempeliers of de mineurs. Heb je misschien morgen een optocht. Alleen maar chic. En hoe Geren op wil oproepen is, zien dan nu juffen en meesters op school die zich niet de moeite hebben genomen om de jeugd te prepareren op deze vastelavond. Kinderen, maak ze komend jaar hartstikke gek. Dat je volgend jaar wel een chic carnavalsprogramma, een aanloop naar onze vastelavond hebt gehad. Dus onthoud dat goed. Maar je ziet, ik sta nu op een leeg podium. En als het goed is, gaan we vandaag de macht overdragen aan de jeugd. Dus ik ga ik nu vragen voor een applaus. Dadelijk komt de kinderraad van links. Kom maar binnen, jongens en meisjes, geef ze een hartelijk applaus. De kinderraad van Maastricht. Goedemorgen samen. Heb je er zin in? Ja, loco-burgemeester Teun, ik heb begrepen dat een echte kinderburgemeester al een echte burgemeestersagenda heet. Hij is terug en Liv kost er vandaag helaas niet bij zien. Maar Geer, wie een echte loco-burgemeester, een partij over. Heb ik dat goed begrepen? Goed zo. We hebben natuurlijk ook de ontvangende partij nodig. Laat de jeugd maar binnenkomen. De Zusse heen! Zie je hoe groen vergeet? Luciane de Eerste, prinses Veetlin. 3 dagen lang! Wat doen we de hemeltjes? En erachteraan komen we hier een Vastelavond snuisje, schavelkoeken, lekker mond, de beste bloei vooruit. Vastelavond snuisje, wie het bleedje zuste oet met carnaval. Stralend wie je sterke, de gedicht die je ziet, die betovers mij. Hoe gelustigheid, wie denkt heb je al een liedje al gehuurd? Ik denk ongeveer 200 keer nu. Kent je er ondertussen uit de kop? Goed zo. Nou, de trap is ook aardig gevuld. Kom maar, gaat naar voren. Hoef je niet achterin te kroepen. Je loopt wat tegen mijn rug op, maar dat gaan zoveel mogelijk aan de kant. Ja. Wie hebben we nu allemaal zitten, hè? Links zit de kinderraad. Zal ik u even allemaal voorstellen? Of misschien moet je u zelf even voorstellen. Ik begin natuurlijk bij de loco-burgemeester. Loco-burgemeester, uw naam, misschien boeg op school zit.
Heb je leuke hobby's? Beloert je nou naar de vastelavond? Ik ben Teun Pieters. Ik zit op kindcentrum Ambi. Ik voetbal elke maandag en woensdag. Ja, En een AMI voetbaltje. op RKSV. Gaat goed? Burgemeester. Hoe heb je hier op school gezeten? In Boksmeer, in Brabant. En toch uiteindelijk hij goed terechtgekomen. Dus, jongens en meisjes, altijd hoop blijven houden. En wie bent je? Emma Schelling en ik zit op kindcentrum Ambi en ik zit op paardrijden en judo. Peertrij en Nido, teuntig. Ik ga eens even, ik hoop dat de camera het ziet, maar ik ga eens even naar boven. Wie zit hij? Ik ben Kaatje Stolman, ik zit op OBS Binnenstad en ik zit op dansen en piano. Ik ben Elina Keiler, ik zit op OBS Binnenstad en ik zit op turnen, judo en gitaarspelen. Nou, een drukke week hè? Ik ben Raf Rutten en ik zit op de John F. Kennedy en mijn hobby's zijn schaken en scouting. Ik ben Abdurrani Ahmed en ik zit op John F. Kennedy en mijn hobby's zijn judo en weefborden. Ik ben Nevin Haaks, ik zit op kindcentrum Ambi en ik doe voetbal, padel en pianoles. Voetbalt hier bij de Loco, burgemeester? Voetbalt hier samen? Nee? Ik ben Joris Pier, ik zit op de Casimaifiek en ik speel trompet en dat. Dat speelt al lang trompet, want ik vind het een handig chic instrument, trompet. 2 of 3 jaar. Gaat goed? Blijven oefenen, goed zo. Dus dat wordt de kinderraad, bijvoorbeeld vandaag, die de strijd met al moeten gaan. Hoe luister je het? Welke show zit je hier? Wat zijn uw hobby's? Wat vind je heerlijk om te doen? Ik heet Luciano en mijn school is KC Mosasaurus en mijn hobby's zijn voetballen en basketballen. Basketbal? Oh, dat huur ik niet, Dix. Hoe luister je het? En je hier? Ik heb in Heugem op school gezeten, op de Anne Frank. En mijn hobby's zijn voetballen en padellen. Voetballen en padellen. En padellen gaat even goed als voetballen? Nee? Oké. Prinses. Ja. Wie heet je hier? Ben je vanmorgen te vroeg opgestaan? Ja? Zal ik je een beetje helpen? Dit is prinses Vetelin de Eerste, toch? En op welke sjaal zit die? Op de zeezaan. En als ze uitsjaal is, dan ligt ze even op de bank, denk ik. Ja? Gaat snop eten en als ze dan aan de hobby's gaat beginnen. Heb ze die? Ja, wil ze vertellen welke dat zien? Nee, wil ze dat liever voor de eigen? Ja, met die social media's tegenwoordig moet ze inderdaad voorzichtig zien wat zij vertelt. Want ze zitten live in de log, ieder en liefst op bed. Heel verstandig, prinses. Dan over hij de jeugd gaat zitten. Dan ben ik ook wel eens benieuwd. Ben jij allemaal op het trapje zit. Wat ik beginnen? Ik heet Demi. Is niet erg, Demi. De geluksvogel. Hij zit zo ook wie een geluksvogel bij de witte engeltjes, toch? Oh, ik ga weg, ja. Kan zich rustig zitten. Hoi. Hoi. Wie bent die? Jason. En welke hobby's Gaan. Gaan, hobby's? Geen hobby's. Ja, die heeft veel vrije tijd voor te gamen. Ja? Ah. Wie zit hij? Liv. En wat zijn die hobby's? Of zo? Je zit een beetje verlegen, hè? Zie ik zo met carnaval tegenkomen. Hoor ik altijd. De gsm. CSN. Wil hij achter iemand het gaat kwijt? Of zeg je, laat me met rustig zitten lekker en laten we van de gang gaan. Robin, wacht even. Ik ben Robin, 9 jaar oud en ik zit op turnen. Schoen. En die. Ik ben Evie en ik zit op... CSN nog? Wat? Kindcentrum Mosasaurus. En mijn hobby's zijn
Zo knutselen, tekenen. Knutselen en tekenen. Creatief, heel goed. Tig. Ik ben Ayani en ik heb geen hobby's. Geen hobby's. En die ga je achterin. Ik ben Santiki en ik zit op de CSN. En mijn hobby is tekenen. We hebben in ieder geval een beetje een idee wie allemaal bezig is. En ik merk dat zelf ook, ja, het is toch wel spannend zo'n machtsoverdracht, niet burgemeester? Ja, dat is super spannend. Dat zie je ook aan Zien Hoeglustigheid. Die hoopt maar dat het vandaag lukt en dat het dan zaterdag ook gaat lukken. Hè? Het wordt in ieder geval in een voetbaltermen te spreken een goede warming-up. Hè. Dat ga ik beloven, burgemeester. Je zal even moeten werken samen. Ja. Het toeken, want daar gaat het eigenlijk om. Hè. Het toeken, jongens en meisjes, dat is op een leuke manier elkaar even bevragen en af en toe ook wel een beetje kietelen, plagen. Niet best, gewoon even elkaar uitdagen van wat vindt je van gaat en wat vindt je van gaat. Nou, je hebt daar 2 stellingen voor bedacht, ja, want dan komen we uit de kinderraad. Dat is niet denken, lief lui, dat de tempeliers zijn invloed hebben gehad om wellicht in een gunstiger onderwerp dat het meekelijk naar ons valt. Dat moet je niet denken. Ik ben er trouwens volledig neutraal in, voor de duidelijkheid. Hè. Ik heb geen gekleurde pet op. Ik doe mijn best om met allemaal goed te leiden. Of dat gaat lukken, dat zien we straks. De thema's. Want ik heb begrepen dat er 2 kinderen vanuit de kinderraad zich hebben voorbereid per thema, toch? De thema's zien zorg dragen voor de natuur en mee boete spelen, gezondheid en sociale contacten. Dat vind ik wel fijn om te huren dat hij daarop zit. Dat is al een pluspunt. We gaan beginnen met zorg dragen voor de natuur. En dat ging Stieg doen, Kaatje, toch? Kom naar voren. En leg eens uit wat je als kinderraad daar voor ideeën over hebt. Ik geef dich de microfoon, dan kun je hem gewoon zelf vasthouden hè? En dan kun je ze fijn vertellen. Net zoals de vorige kinderraad vinden ook wij het belangrijk dat er beter voor de natuur en het milieu wordt gezorgd. Dat is belangrijk voor onze toekomst. We kunnen zelf al veel dingen doen door meer herbruikbare materialen te gebruiken en in plaats van plastic en meer met de fiets gaan. In plaats van met de auto gaan voor kleine stukjes. Het aanleggen van een moestuin op school. En we gaan nog veel meer goede ideeën uitwerken de komende tijd. Ja, dat klinkt hartstikke goed, Kaatje. Daar heb je goed over nagedacht. Burgemeester, natuur, belangrijk onderwerp. Ook bij de groentelui is het steeds belangrijker aan het worden. Hè? Wat vond je wat Kaatje heeft vertelde? Ja, fantastisch. Met zo'n jeugd, dan gaat het wel goed met de toekomst van Maastricht, denk ik. Dus ik ben er blij mee. Goed zo, denk ik ook. Hoe gelukkig is het, Luciano? Heb je er wat over te vertellen? Je kent dich daar wel in vinden? Ja, heb je iets gehad van, ik heb nog andere ideeën? Hoe luister jij het hier? Nou, wat gezegd wordt is heel goed. Want als we allemaal zorgen voor een goede natuur, dan is het nog makkelijker om lekker buiten te kunnen spelen. Ik denk dat we daar, als we kijken naar de vastelavond, al heel goed mee bezig zijn. Hè. Tempeliers hadden dat al heel lang geleden hoog in het veendel zitten. De natuur hè, en het milieu en zinnig omgaan met de spullen. Want wie lang gebruiken we al geen plastic bekertjes meer? Om alleen de rotzooi van de straat te houden. Er zijn al heel oud liedjes. Hoeveel toen al heb ik stilgestaan. Denk nou wat het is. Hè. Dat is een liedje. Pak ik vast, halt er pekje uit de kaas.
Dat is toen al heel bewust gekozen. Dat is toen niet gezongen van pak je vast, bestelt een nieuw pakje bij Temu. Dat is bewust toen al niet gedaan. Zoiets waren veel onze titel voor toch? Met de vastelavond. Maar goed. En volgens mij gaat ze toch even autorijden, toch, Kaatje? Minder autorijden, toch? Ja. En wat gebeurt er met de vastelavond in Maastricht? Hij komt geen auto binnen, burgemeester. Dat hebben we toch goed geregeld, niet? En weet je wat nu het schoenen is, hooglustigheid? Nu is dat een modern thema ontweuren. Hè? En dan hebben ze weer naar ons gekeken. Hè? Maar dan heet het niet autovrij, tegenwoordig heet het een emissievrije zone. Weet je wat dat betekent? Nee? Emissievrije zone wil zeggen dat nog alleen maar zuiver auto's de binnenstad in maken. Dus grote vrachtwagens die diesel doen, die maken niet meer binnen. Nou, dat wisten we al lang. Daarom sleten we de staat altijd af met vastelavond. Maar wat is nu gebeurd, hooglustigheid? En ken de lokale burgemeester, dan moet je hier echt, als je goed zit, moet je daarop gaan letten. Want die emissievrije zone is wel ingesteld. Maar hier op het stadhuis hebben ze lekker gelopen. En weet je wat ik bedoel? Ik ga niet te veel verklappen, want George gaat zondag ook nog aan de werk, maar ze zien vergeten de bekeuringen te innen. Dan ben je gewoon lekker slapen. Ongelooflijk. Maar goed. Ja, duidelijk toch? De jeugd liep al vele jaren voorop op dit onderwerp. Toch niet? Of heb je nog een weerwoord, burgemeester? Ik wil toch wel de kans geven. Hè? Dat is heel verstandig. Een weerwoord op een briljant idee van de kinderraad ga ik natuurlijk niet geven. Dat moet van jullie komen. Nee, maar hartstikke fijn. En volgens mij zijn jullie het ermee eens. Ja, tuurlijk. Ik wou alleen maar zeggen dat we nog meer veel lagen als dat je nu ermee bezig ziet. Goed. Tweede onderwerp. Niet boete spelen. De gezondheid en sociaal contact. Elina. Die gooit zich erover zeggen. Wij willen graag dat we meer buiten gaan spelen in plaats van meer snel achter een scherm te gaan zitten. En pleiten daarom voor meer buitenspeelvelden en activiteiten in iedere buurt in de stad. Ook meer speelvelden zoals een BMX-baan zouden een goede eerste stap kunnen zijn. Ja, hoe lustigheid. Ja, dat is helemaal goed. En het geluk is natuurlijk met de vastelavond in Maastricht dat we het boete gevierd. Dus iedereen mag de komende 3 dagen lekker boete spelen. Ja, en ik vond het zelf altijd vroeger hartstikke leuk. Hè. Ik ben veel in de loop gekomen door alleen maar boete spelen met de vriendjes en vriendinnetjes. En als het dus even gezondheid en sociaal contact, waren dat natuurlijk de dag dat we samen boete, soms gaat het bad erover steken, maar meestal gewoon leuk met elkaar aan het spelen worden. Dus ja, ik vind het Aaltje of Elina, prima punt. Prima punt. Dat wil wel zo lastig toch, burgemeester? Of zie wat dingen vergeten je nog aan toe te voegen? Nee, hier kunnen we als ouderen alleen maar van leren. Want als kinderen zelf zeggen dat ze minder achter het scherm moeten zitten, dan stemt dat heel hoopvol. Wordt dat ook zo bedoeld, Loco, burgemeester? Ja. Ja. Daar ben ik benieuwd. Ik zal straks eens bij papa en mam langslopen. Of dat ook echt zo gebeurt. Papa lag eens, ik zie hem zitten. Ja. Goed zo. Ah, dat is fijn om te huren. Nou ja, 2 stellingen. De macht is op dit moment natuurlijk nog bij de kinderraad. Nou, een goeie aan is altijd relatief, burgemeester. Ik kan me voorstellen dat je dat denkt. Maar er zijn altijd betere alternatieven, toch? Dus ik zou Geer aan de kinderraad willen vragen of Gerigjes een beraad wilt gewoon samen. En met de argumenten wat je van die kant gehuurd hebt, of Geer genoeg vertrouwen hebt om
voor een paar dagen de macht over te dragen aan de jeugdhooglustige Luciano de Ierse en jeugdprinses Veetlin. Zou je daar eens even willen bedenken? Wilt je even terugtrekken naar de burgemeesterskamer of zo? Ja? Kun je dat met die draaien? Ja? Ja, ga maar met. Ik denk dat ze alle wijsheid kunnen gebruiken. Zeker de burgemeester. Ja, dan zullen we even moeten wachten. Wat vond je ervan? Hoe geluisterd? Heb je vertrouwen erin? Ja. Komt goed, hè? Wees zag nu maar. Ik heb geen enkel argument gehuurd voor wat dat vandaag niet zou moeten goed komen. Hoe geluisterd? Geer? Nee, ik ook niet. En ik heb eens even links en rechts neven me gekeken en ik volg hun natuurlijk nu al bijna 4 weken. En ik weet zeker dat Luciano en Veetlin daar gans veertig voorzien. Ze zien zo goed. Ze hebben zin erin. De lach komt weer op je gezicht, prinses. Ja? Goed zo, die moet je nog erop houden. Hey, achter nog alles in orde? Ja? Wat denk je dat er gebeurt? Gaan we de macht krijgen? Witte engeltjes. Ja, weet je het zeker? Dat vind ik fijn om te huren. Ja. Ik denk dat ze het veld niet nodig hebben, maar ik denk dat ze een beetje knijp hebben, dat ze toch moeten gaan toegeven. Dat zien ze. Geef ze nog even een applaus. De lokale burgemeester. Goed. Voordat ik u ga vragen wat er keus is geworden, lokale burgemeester, wil ik zeker alle kinderen in de kinderraad zeggen een grote chapeau. Want ik vind het bijzonder chic dat je op deze jeugdige leeftijd u gaat interesseert in de politiek. En ik hoop dat je het vooral leuk hebt gevonden. Misschien heb je er ook nog wat van geleerd. Maar als je het echt leuk hebt gevonden en er ook met weier wilt gaan, ik heb alle vertrouwen in u, hè, want ik heb liever een paar kinderen die gewoon vanuit het hart de dingen doen. En soms de discussies wat ze tegenwoordig bij de grote lui wel eens huurt. Ik denk dat kinderen dat soms nog op een nettere manier kennen. Dus ik wil je alleen maar aanmoedigen een weier te gaan als je het leuk vindt. En een hele grote chapeau wat je tot nu toe gedaan hebt in de kinderraad. Lokale burgemeester. Zou ik u dan het moord mag geven en hopelijk gewoon voor een verlossend woord huren. Wij dragen de sleutel over, maar op 1 voorwaarde. Dat alle kinderen in de kinderraad en alle kinderen in Maastricht mee mogen feesten in de vastelavond. Hoe lustig je het? We mogen de sleutel ontvangen als alle kinderen van Maastricht de ganse vastelavond mogen met vieren. Wat denk je? Ja, dat mag. Dat mag. Prinses, zit je hier erom eens? Ja. Nou, chic. Dan, hoe lustig je het? Luciano de Ierse neemt de sleutel in ontvangst van lokale burgemeester Teun. Neem maar aan. En de macht is nu officieel aan de jeugd van Maastricht. Proficiat. Proficiat. Prinses proficiat. Nou, daar heb je grote bewaarhoeglustigheid, maar dat is zich wat toevertrouwd, niet? Ja. Goed. En als we dan nu zo'n officieel moment hebben, dan huurt er natuurlijk ook een troonrijje bij. Die heb ik hier liggen. En die gaan we dan gewoon nog voorlezen. En dan mag je er of we gaan tussen die geen staan.
En dan ga ik ze voorlezen en mag je straks zeggen of je het daar met eens zit of niet. Goed? Daar gaan we voor. 4. Jeugdprins Luciano de Iertse en jeugdprinses Veetlin van Groet Maastricht brengen een oprechte en jeugdlustige salut aan u. Us, onze vastelavondvierende jeugd van alle weken in Eus Maastricht. Vandaag maakt de weer onze joyeuze entree op het plein van Eus Stadhuis. Samen met Stadsvastelavondsvereniging De Tempeliers en de eigen hoesvereniging De Witte Engeltjes. Hebben weer, die van us, de kindergemeenteraad en die van us, de kinderburgemeesters, laten zien dat het een hoogste tijd wordt de macht aan het jong volk van us schoen stad te geven. Laat het jonklicht stralen en laat een trechtergeest bepalen wat goed is voor uw stad en voor uw jeugd. 3 dagen lang, vol plezier en vreugd. Onze grootste jeugdprins staat voor chariteit en plezier. Voor de kinder en voor iedere Maastrichteneer. Hoe gelukkig jij, Luciano? Zit je het al mee eens? Ja. Prinses Veetlin de Ierse. Zit je het al mee eens? Ja. En roep dan samen met mij goed. Lang leven Maastricht. Lang leven de jeugd. En lang leven de Maastrichter vastelavond. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Hiep hiep hiep. Deze troenrijen wordt op donderdag 12 februari 2000 plus 2 keer 11 plus 4 door us, jeugdprins Luciano de Iertse en jeugdprinses Veetlin de Iertse van Groet Maastricht geannonceerd aan de Maastrichter jeugd op het plein van Eus Stadhuis. Dadaan. Zo. Hoe gelukkigheden verhubben hem in de thuis. Die wel. Dit andere maak ik me nog minder zorgen over, burgemeester. Dus dat gaat helemaal goed komen zaterdag. Leef jongens en meisjes. We gaan langzaam naar de afsluiting. Ik wilde voor de jeugd van Maastricht vragen om rustig naar voren te komen, zodat je dadelijk samen met ons aan de gang kunt. Ik wil iedereen, zowel hij in het stadhuis als op school of thuis, een hele chique, propere Maastrichter vastelavond wensen. Zit je er klaar voor? Allee dan, kom maar met die kruikje. Leg ze op de grond. Die heb ze even mij nodig. Vastelavond samen en we maken een groeten. Realoet! Die staan en ziet op het friethof, het zonnetje schijnt rood. Dat vastelavondsvieren zit al jaren in mijn bloed. Confetti, swing en maskers, paraplugen die gewoon met. In zijn goed de kleuren pracht, wat vind ik dat toch vet. Muziek en klank die hurig al de hermenieke man. Dan kunt je eerste rij en loet die speelt al niet met gang. De
nicht dit Jahr ist Margaretje en niet gedronken maar. Ich ken gaan ons niet kiezen, we duren dus de baan. Maar wat maakt het nu goed, schat, sag allemaal tegen mich. Het geeft met vaste lovendem, die lacht op in gezicht. Ich rüg de kies en wil zo, als scherz en slops nog lang. Confetti zussen overal, die 3 dagen in het jaar. We geven gas, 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 tot de zon naar ondergaat. We geven gas, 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 tot de strietje overslaat. En de piet aan de lek, dat leesje fris gehad. Dan blijf ik nog het langer bij mijn vrienden in de stad. We geven gas, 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 heb nog geen blauwe op mijn vuil. Jo, jo, ik wil nog even door, want veel zie ik nog niet mee. Veel leven, gas, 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 tot de zon naar ondergaat. We geven gas, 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 tot de strietje overslaat. En de piet aan de lek, dat leesje fris gehad. Dan blijf ik nog het langer bij mijn vrienden in de stad. We geven gas, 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 heb nog geen blauwe op mijn vuil. Jo, jo, ik wil nog even door, want veel zie ik nog niet mee. Jo, jo, ik wil nog even door, want veel zie ik nog niet mee. Vastelovend is de bron. Gooi die handel met een moek en zwijf van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van klappen, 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 klappen op de beat. En in de lucht, vastelovend is het bron. Gooi die handel met een moek en zwijf van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we springen, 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 springen in het rond. Dat is gezond, vastelovend is de bron. Met die schoenste bekje klaar. Spuit het glitters in den haar. Plak die snoetje vol met schmink. Want vastelovend is een stink. Ga nu marcheren door de zon. Zingen dus met strikt dat touw. Loop met in de rij jaloers. Ja, we willen langzaam goed en zien de baas. Is iedereen al klaar voor? Oké, dan tellen we nu af. Oh, en 10, 11. Gooi die handen met een moek en zwijf van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van klappen, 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 klappen op de beat. En in de lucht, vastelovend is de bron. Gooi die handen met een moek en zwijf van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En van springen, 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 springen in het rond. Dat is gezond, vastelovend is de bron. Is met alleen, dus doe maar met. Het wordt om mij, dus doe maar met. Maken wij, dus doe maar met. Nog niet plezier, dus doe maar met. Is iedereen er klaar voor? Oké, dan tellen we weer af.